Goedemorgen allemaal, mijn naam is Bert Meeuwis van restaurant Slagmolen in Oudsbergen op Glabbeek. VOCA, bedankt voor de uitnodiging dat we hier eens mogen komen toelichten. Ons restaurant bestaat dit jaar 30 jaar en dat was volgens mij ook zo wat de beginperiode van de Limburgse wijnteelt. Wij hadden toen een 60-tal wijnen op onze kaart staan, 30 witte, 30 rode. Met de jaren is dat geëvolueerd gedurende die 30 jaar naar een goede 1000 referenties. 1200 als je de half custominiums alles gaat samentellen. Daarvan, dat begint op een kaart tussen de €40 tot €15.000 voor enkele uitschieters. We hebben een kleine 8000 flessen in stok, waarvan er maar een twintigtal Limburgse referenties zijn. We hebben een traditionele keuken, wat er ook voor zorgt dat onze gasten een beetje traditioneel wijn kiezen. Wat bedoel ik daarmee? Frans, Italiaans, Bourgogne wit, Bordeaux rood. Wat niet wil zeggen dat we niet openstaan voor alle andere wijnen. We hebben de wereldwijnen, we hebben alle wijnen van alle streken op onze kaart staan. Maar daar gaat onze Klaas u wat verder over toelichten. Die is meer op de hoogte van de wijn dan ik zelf. Dus ik wens u nog een aangename dag. Hij gaat verder het woord nemen. Goedemorgen allemaal. Mijn naam is dus Klaas Meeuwis van de Slagmolen in Oudsbergen. Ze hebben ons gevraagd om even kort toe te lichten welke criteria wij gebruiken om onze wijnen te selecteren in de slagmolen. En dan kunnen we eigenlijk opsplitsen in twee verschillende groepen. De eerste groep zijn onze wijnen, onze kaartwijnen, onze menuwijnen, waar inderdaad wat dure uitschieters tussen zitten. En daar is eigenlijk slechts één criteria voor nodig, dat is kwaliteit. Zodra er een product staat waar we 100% van overtuigd zijn, dan verdient dat, vinden wij, een plaats op onze wijnkaart. En moeten onze gasten dat kunnen kopen bij ons. Daarnaast hebben we natuurlijk onze menuwijnen, wijnen in het wijnarrangement. Ik denk dat dat een categorie is die voor jullie veel interessanter is. We spreken namelijk over veel grotere volumes in dit geval. En we kunnen ook veel meer mensen bereiken met het verhaal dat zowel jullie als wij proberen te vertellen. En dat kunnen we eigenlijk onderbrengen in 5 verschillende categorieën. De eerste categorie, dat is prijs. Wat houdt dat juist in bij ons? In het wijnarrangement gaan we van tussen een 15 en een €25 gemiddeld. Ex-BTW voor een flesje wijn uit ons wijnarrangement. Dat wil niet zeggen dat er niet van kan afgeweken, maar dat is ongeveer de standaard die we proberen aan te houden. Daarnaast is het natuurlijk kwaliteit, komt weer opnieuw naar voren. Het moet een product zijn waar we niet 100%, maar 200% achter staan. Het moet uiteraard een mooie match zijn met de gerechten. We organiseren binnen ons restaurant regelmatig een tasting om te zien welke gerechten met welke wijnen het beste passen, zodat de klant een zo leuk mogelijke ervaring heeft bij ons. Leeftijd. Dat is misschien een wat meer ongebruikelijk puntje, maar voor ons toch niet onbelangrijk. Het is natuurlijk mooi als het ware potentieel van de wijn naar voren kan komen. Dus we proberen steeds een wijn aan te bieden die niet slechts de meest recente vintage is die we kunnen vinden in de supermarkt, maar een wijn die mooi opdronken is en zijn volledige potentieel laat zien. Tot slot heb ik het puntje verhaal aan toegevoegd. En dat is eigenlijk iets wat onze gasten helemaal over de streep moet trekken. Dat kan zijn in de vorm van een show-element, een magnumfles bijvoorbeeld. Maar dat kan ook zijn een bekende wijnmakersfamilie waar dat we een wijn van presenteren. Maar natuurlijk ook, niet onbelangrijk, een lokaal verhaal, een Limburgse wijn. Dat is iets wat we zelf zeer hoog in het vaandel dragen. En daarom hebben we ook in het verleden reeds zeer vaak samengewerkt met, ik noem er maar enkele op, Hoenshof bijvoorbeeld, Genoel Zelderen, Aldenijk natuurlijk, Claude Play hebben we ook al meegewerkt. En dat verhaal is zelfs voor ons zo belangrijk dat dat soms ten koste gaat van enkele andere van de criteria. Zo hebben we bijvoorbeeld vorig jaar enkele maanden met een nieuwe top-cuvée van Genoel Zelderen gewerkt. En dat kostte denk ik een 50-tal euro in plaats van de €15 die we voor ogen houden. En dan zijn er 2 dingen die we kunnen doen. We kunnen dat of doorrekenen naar onze klant, of we kunnen dat integraal van onze eigen marge af laten gaan. En we vonden dat zo'n mooi product dat we graag aan de mensen wouden laten zien.
dat we ervoor gekozen hebben onze prijs te behouden en van onze eigen marge een stukje af te doen. Om maar even te schetsen hoe hoog we dat in het vaandel dragen. Ik denk dat dat een beetje alles kort samenvat. Conclusie. Ik denk dat we een hele mooie toekomst tegemoet gaan samen met onze Limburgse wijnen. We kijken heel erg uit naar de producten die jullie elk jaar brengen. En we zijn ook elk jaar verrast door nieuwe domeinen waar we nog nooit van gehoord hadden. Nieuwe cuvées die jullie voor het eerst lanceren. En we zijn altijd zeer bijzonder verrast om de kwaliteit daarvan te zien. Dus we kijken uit naar een mooie toekomst. En als 4 Limburgers zijn we blij dat we samen met jullie kunnen werken om nog meer van onze Limburgse wijnen op de kaart te zetten. Zowel figuurlijk als bij ons letterlijk natuurlijk. Dank jullie wel.